terug naar Zandvoort, dat er op de morgen van de tweede Pinksterdag zo uitzag. Wat zouden we nog kunnen zonder auto's? We zijn erdoor betoverd. En wat gaan we doen als we zijn uitgestapt? Auto's kijken. Het circuit van Zandvoort voorzag met Pinksteren in ruime mate in die behoefte van de automobilisten. De tourwagens van 850 tot 1000 cc wisten voor spanning te zorgen. Maar het weer werd slecht. Gelukkig trokken de coureurs zich zo weinig mogelijk van de regen aan en bleven ze strijd leveren. Maar voor het publiek was het moeilijk het water te weerstaan. De spanning in de strijd tussen de racewagens van de Formule V was minder groot dan die in de wedstrijden van de tourwagens, hoewel er toch zeker spectaculair gereden werd in ware wolken van water. Dat water had intussen het strand ook schoongeveegd.